Welkom bij Ruud Online TV. We zijn in een bekend gebied in België, in Bocholt. Ja, we zijn dit keer niet op Beach Party Bocholt. We zijn ook niet in de bazaar, maar we zijn in JC de Kouter. Hier achter ons. En er is een heel leuk feestje genaamd Stamp de Zomer in. En daar houden we wel van. Ja. Dus we gaan snel kijken binnen of het al gezellig is. Wat ben je nu weer aan het doen? Ja, we zijn even statiegeld aan het zoeken, want we blijven toch Nederlanders, hè? We zijn in JC de Kouter en jij bent van de organisatie, of niet? Ja, daar ben ik, ja. Wat vind je er zelf van vanavond? Gezellig, toch? Het is gezellig, maar het kan beter, hè. Ja, het kan altijd beter. Maar jullie hebben een feestje bedacht. Stamp de Zomer in. Daar heb je wel het goede weekend uitgekozen. Ik vind het wel. Eerste week van de zomervakantie. Ja. En morgen 34 graden. Dat is wel warm, hè. Wat ga je zelf doen morgen? Ga je zwemmen of ga je uitkateren? Ik moet om 5 uur werken, dus ik ga slapen tot 4 uur en om 5 uur ga ik werken. Maar we zijn even benieuwd. Kan de organisatie ook een atje zetten? Dat kan ik heel zeker. Ja, wil je dat proberen? Dat wil ik zeker. Oké, daar gaan we dan. Hey, sorry, hè. 3, 2, 1. Atje voor de sfeer. Hoppa! Alsjeblieft. Hey, veel plezier nog. Dank u wel. Dat zal zeker lukken. Wie ben jij? Ik ben Kas. Hou je een beetje van deze muziek? Ja, zeker. Kun je hakken? Ja. Ja, doe even. Ja, is goed. Dat lijkt een beetje op de vogeltjesdans. Nee. Ja, jawel. Nee, ik vind van niet. Ik vind van wel. Ja. Maar je houdt wel van die muziek dus. Ja. We zijn nog steeds bij JC de Kouter. Hoe gaat het? Helemaal top. Maximaal vegen. En ik zei de Groenelijn, de beste persoon. Huren men voor elk evenement. Dat is de beste keer die je kunt huren, echt waar. Was wel jammer dat wij dat schoolfeest niet binnenkwamen. Nee, inderdaad. Nou, niks aan te doen. Maar we doen gewoon alsof we op Beach Party Bocholt zijn. We gaan even hakken zometeen. Oh, elke dag hè. Elke dag komen hè. Elke dag. Helemaal aan gaan. Wij zijn er altijd aanwezig. Hoppa, zeker. Groenelijn, 24/7 aanwezig. Hoppa. 3 dagen lang. Even Atje. Oh, Atje. En nou jij. Kijk, een groot lichaam. Er kan veel in natuurlijk. Hoppa, lekker hè. Ja, Gezondheid. Mart Speels, beste speels ter wereld. Mart Speels, beste speels dat er is. Ja, we hebben hier een dame die wil even een foto maken. Oh jong. Hij is wel leuk of niet? Wat lief? Hij is wel leuk of niet? Ja, op zich wel. Waar ga je hem plaatsen? Op Biriel. Op Biriel, ja, helemaal goed. En jij moet dan naar huis gaan? Ja, ik weet het. Gisteren was het laat geworden, dus ja. Ja. De pap zei van ja, 1 uur vertrekken bij Kouter. Helaas. Maar zien we je wel op Beach Party? Tuurlijk, dit is Bocholtstad hè. Bocholtstad. Ja. Altijd komen allemaal beachparty Bocholt komen. 3 dagen lang camping of bij iemand thuis in de buurt. Komen naar beachparty en ik zie u daar man. Hey, ciao hè. Hoppa, Bocholt City. Hey, Box. Ik zie jullie. Ja, we staan op dit moment even buiten, want het is binnen erg warm, of niet? Ja, sowieso. Het is fucking warm. Het lijkt wel alsof het feestje buiten te doen is, want er staan echt 100 man buiten en er staan 10 man binnen. Maar komt goed, we krijgen nog hardcore volgens mij, nog terror, we krijgen nog alles. Ik krijg nog alles door elkaar. Dan wordt hier nog een hard feestje. Jij houdt een beetje van die muziek? Ik hou van alle muziek. Dat is lang geleden dat ik jou gezien heb. Ik weet niet lang geleden, maat. Een jaar of 2 jaar? Ja, werken altijd goed. 1,5 jaar. Money maken. Ja, sowieso. Nou, we gaan weer naar binnen. We gaan toch nog even van de muziek genieten. Ja, sowieso. Dat komt Kom, er we gaan nog. naar binnen.
Zijn er veel goede vrouwen? Altijd goede vrouwen huren. Altijd. Heb je veel gezopen? Wat is het? Heb je veel gezopen? Altijd. Heb je ook iemand gebekt? Sowieso. Hallo? Wie ben jij? Louis! En Julie Mazen! Louis Mazen! En Julie Steer! Hebben jullie veel gezopen? Nee, ça va. Nee, nooit. Zeker? Ja, ça va. Kijk eens, ook in België hebben ze de postcode loterij gewonnen. Mooie fiets. Ja, hartstikke zakelijk of niet? Vinden jullie het een beetje gezellig hier? Ja. Gaan jullie toevallig ook naar Beach Party Bocholt? Is jij een beachsport? Ja, maar dat is wel interessant, ja. En jou? Ja. Vanaf nu mogen we roken binnen. Dat jullie zat zijn. Nee, we zijn niet zo. Wij zijn nu bij Ruud en we zitten in de Ruud. Net te komen op de Ruud. Jij zet foto. Net te komen op Ruud. Ruud. Het is groter. Hoi. En lach. Dit was Rudolf Light TV vanuit JC de Kouter in Bocholt. We zien ons op het volgende feestje. Ciao!